basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Dit is kort. Letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is de staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Ja, lieve mensen, we zijn weer terug van weg geweest. Story Taki bij Kulturu TV. Het spijt me hoor dat jullie me even hebben moeten missen, maar ik had het druk toch, dus ik moest even het een en ander regelen zodat ik weer een mooie aflevering voor jullie kan maken. En ik kom meteen sterk, want ik heb mijn Javaanse broeder Henk Sariman meegenomen vandaag. Hij zit hier naast me. Vandaag gaan wij het hebben over de roots. En dan met name de roots vanuit de Javaanse gemeenschap, de Javaanse Surinaamse mensen. Verstrengeld in mijn wortels. Dat is de naam van de documentaire van Henk Sariman. Het creatieve brein achter deze documentaire. En als je denkt, hé pas, je bent weer terug. Ik wil ook een keer langskomen bij Tori Taki. Meld je aan, stuur een e-mail naar het adres dat hier verschijnt. En we nodigen je van harte uit. En tegenwoordig kunnen we zelfs meer dan één persoon uitnodigen. Want we hebben de studio uitgebreid. Waarvoor dank aan Baas Waterval. Dus als je langs wil komen met meerdere gasten, 2 tot 3 gasten, laat het ons weten en je bent van harte welkom bij Tori Taki. Maar eerst, tijd voor Henk Sariman. Jawel. Ja toch, welkom. Dankjewel. We hebben er lang moeten wachten, maar we zijn er. Altijd goed, hè? Als je moet wachten, dat is het oude beter. Dan komt het goed op. Ja. Want je kwam vanuit Zeeland vandaan? Ik kom uit Zeeland inderdaad, maar ik heb het zo duidelijk mijn kinderen aan het worden. Ik wist natuurlijk dat vandaag de dag was. Dus ik heb nog gisteren meegenomen. Met 2 jongens zijn geboren in Oefenen. Oh, oké. Maar ik kon zich niet meer het gebouw herinneren. Maar dus gisteravond zijn we hier naar Nederland gereden. En ik kon er niks van herinneren. Dat was mooi. Ik heb ze Rotterdam laten zien, de stad laten zien. We hebben vandaag in de boot gezeten, de park gereden. Dus helemaal goed. Je had dingen gestuurd. Heel goed. Ik zag het wel spannend. Dus je dacht, ik ga alvast naar Rotterdam. Anders zou ik zo naar die mee kunnen werken. Zo doen we, zo doen we. En ik heb je geïntroduceerd als het creatieve brein. Hè? Maar Ja. deze documentaire, het is gewoon maar een documentaire. Ja, het is geen zomaar document. Kijk, de titel Verstrengelde wortels, ze zeggen het eigenlijk al. Het gaat over de wortels van waar ik vandaan kom. Vandaan kwam. Misschien is het ook meer te boeken waar het vandaan komt uiteindelijk. Ik ben nu straks aanstelling 57. En dat betekent, dus dat betekent dat ik hier al een hele tijd woon. 1 maart 1975. De datum dat bij mijn ouders en zus zijn geëmigreerd vanuit Suriname. Wat voor streken die gezien? Afgelopen 1 maart 50 jaar dat ik hier dus in Nederland woon. Ik heb altijd gewoond tussen een Nederlandse community, vlakbij bij Delft, en in het Westland. Dus de tuin dus, de rozen, de tomaten en de komers worden verbouwd. En heel mijn leven is opgegroeid tussen Nederlanders. Niet goed van, hij is wat het is. Dat betekent ook dat ik alles op van cultuur, mijn Javaanse cultuur, niet goed heb meegekregen. Ik heb het altijd al gezien, hè. Als er een tante overlijdt, en dan wordt er nog bij een ceremonie, een ceremonie, uitgevoerd. En dat is allemaal prima en te zien, maar nooit veel waarom vragen gezegd. En waarom dit was dat. Mijn moeder is helaas in maart 21 overleden. En natuurlijk ook meer moeders van deze wereld. En zijn eigen moeder is dat, maar het altijd wel specialer. En pas 1,5 jaar later kwam bij mij een beetje dat gevoel van het gemis. Het verhaal van rouwen. Er spelen allerlei dingen waarbij je niet goed kan verklaren, waardoor je op een gegeven moment in modus komt. Dat is eigenlijk een vakantie. Frankrijk heeft heel goed. Dat ik van, wat is hier aan de hand? Wat gebeurt hier? Toen ben ik eigenlijk met mijn vader in eerste instantie naar een museum geweest in Den Haag. Dat ging inderdaad over slaafgemaakte of de geschiedenis van het verleden. En eerlijk, dat kan ik er nooit in testen. Een van die ik zat te zeggen op zondags. Maar ik ben op zoek gegaan. Ik ben op zoek gegaan naar de geschiedenis in de brede zin van het woord. Maar ook specifiek naar de Javaanse geschiedenis. En ja, op een gegeven moment is het gaan. Oh ja, dat is een beetje complex. Het is complex. Een paar mensen verzamelen met ideeën verteld. En ideeën was nog.
probeer uit te staan, verstandig. Soms een beetje ontstaan. Dat was een soort spark van, er moet iets komen om iets meer in contact te komen met de cultuur, met de geschiedenis. Ja. Dus dat zou komen. Ja. En hoe is het dan vanuit dat creatieve idee verder tot stand gekomen? Ja, dus op een gegeven moment, kijk, ik ben geen filmmaker. Maar ik ken mezelf alsof ik beslis om voor een marathon te gaan lopen. En ik doe er alles aan om die marathon te starten. Ik ben ondernemer. Pas mijn 24ste. En ik weet wat het is om op een gegeven moment een beslissing te nemen. En te doen wat nodig is om het voor elkaar te krijgen. Zo dacht ik zo ben ik documentaire. Ik heb het nooit gedaan. Maar ik wist wel de gedrevenheid en de commitment die ik voor mezelf kan creëren om dingen voor elkaar te Dat maakt dat we tot dat vak. Ja, en de juiste mensen verzameld. En ja, eigenlijk, tot aan de dag van dag, alles wat er gebeurt, lijkt alsof het zo moet zijn. Ik heb deze documentaire binnen 3 maanden gedaan. Achteraf is dat crazy. Heel crazy. 2 jaar, 3 maanden. Maar door mijn passie, door mijn tevredenheid en de mensen mee te krijgen. Je bent een soort leider in een proces waarbij je mensen mee moet krijgen. Dat doet van filmen, afgeet van sound engineering, etc. Is het voor elkaar gekregen. In januari 24 was de première in Amsterdam, Ketelhuis. 140 man, ambassadeurs aanwezig van de ambassade, Suriname, Indonesië. Het was eigenlijk fantastisch. De reis ernaartoe, maar ook voor elkaar kunnen krijgen. Wat heb je Je hebt gewoon die verbinding tussen Indonesië en Suriname heb je dus daadwerkelijk tot stand weten te brengen. Ja. Ik heb dat niet vaker gehoord. Dat het, misschien omdat ik het niet hoor hoor, maar volgens mij heb je hier iets unieks te pakken. Ja, en nu kan ik het op die manier ook verklaren. Kijk, ik word getriggerd door mijn moeder. Want als mijn moeder niet was overleden, ga ik je vertellen dat ik nooit op dit pad was terechtgekomen. Wat is er dan gebeurd? Een week of zo. Kijk, in de Nederlandse cultuur, wanneer iemand overlijdt, dat zijn natuurlijk keuzes die mijn mensen maken. Ja. We hebben een proces waarbij iemand overlijdt. De 7e dag, de 40ste dag, de moederste dag, 1 jaar, 30 dagen. Ja, daar zijn iets van. Dat heb ik in het verleden al gezien, wel met familie. Ja, nu bij mijn moeder, ik had vraag aan mij op, waarom is dit? Die vraag heb ik nooit gesteld. Waarom is dit? Waarom doen we dit? Dus ik werd getrokken in de waarom en ik kreeg de antwoorden. Waardoor je op een gegeven moment besef krijgt van er is meer, er is meer. Er is meer in ons Surinaams background en die dingen zijn ontstaan. En ik ben daar ook mee. En hoe ziet meegaan er dan uit? Ja, want je hebt meegaan in de zin van mag ik meekijken, maar ik voel aan je dat er meer gebeurt is dan alleen maar meekijken. Er is meer gebeurd. Omdat je op een gegeven moment in het woordje verbondenheid, verbinding, je krijgt binding met jouw roots. Binding met je Surinaamse cultuur. Ik had nooit die projectie uit. Komt dat? En nu in een lichte gemeenschap bij allemaal geweest. Indicatie, vrienden. Ik had ook inderdaad geen Japanse vrienden, geen Surinaamse vrienden. Nou, dus dat was meekrijgen, maar eigenlijk meer van op de oppervlakte. Ja. Daarom spreken we hier van taal. Een beetje weten. Ik spreek Surinaamse taal, ik versta het inmiddels wel, maar ik spreek het niet. Heel simpel, omdat je het gewoon niet als dagelijkse taal spreekt. Vanuit huis kreeg ik de Nederlandse taal mee. En ik heb het maar zo, waarom is dat? En dan zie je dat er heel veel gezin ook gebeurt, omdat vanuit het verleden, vanuit onze voorouders, in mijn geval van mijn voorouders, waren dat mensen die op de landbouw gewerkt hebben. Hadden geen educatie, hadden geen school. Dus die gingen mee. Dat hoefde niet, het was niet nodig. Je was maar tijdelijk, werk op de plantages, denk ik nog, hè? En dan eigenlijk met het idee om het rijk weer terug te gaan. Ja, want daar komt arbeiders bij gaan tekenen. Met de belofte dat zij om weer terug te gaan. Alleen die heeft ook een beetje daar blijven hangen. Ja, en dat geldt denk ik ook voor de met name Hindustaanse gastarbeiders. Ja, de Chinezen inderdaad. Dus daarom is het in Suriname heel multicultureel.
multicultureel, dus dat weten we ook. Maar goed, in dit geval spreek ik vanuit de Surinaamse gemeenschap. En het is komen op de documentaire. De documentaire is heel breed. Waar gaat het over? Rouw. Verlies. Het gaat over identiteit. Waar kom ik vandaan? Cultuur. Het gaat over zoveel verschillende aspecten in ons leven. Ook in jouw leven. Er zijn veel verschillende cultuur. Maar er zit daar zo synchroniteit in van herkenbare dingen wat universeel in de wereld is. Jij kan ook een moeder verliezen om een vader of een moeder van en ik kan het ook. Dus de onderwerpen in documentaire zijn universeel. En is ook gebleken. Is dan zeg maar afhankelijk van hoe dat in de cultuur wordt gedaan, maar het idee is hetzelfde. Het idee is eigenlijk hetzelfde. En ik heb je verteld vooraf dat de documentaire inmiddels vele bioscopen is verstomd. En dus in Amsterdam, Amsterdam inmiddels, in Zeeland. En ik heb je verteld dat ik de tweede ben geworden daarmee bij het Festival Film Fantasy vorig jaar. Ik ben net genomineerd voor een volgende in juni als de tegenstroming ter Neuzen. Dat betekent dat mensen herkenning zien, en ook al is het 40 minuten, dat de thema's in de documentaire, ook al is het een Henk Sariman dingetje, is universeel. En daarom heb ik het waarschijnlijk gekozen. En uit die 50 voor een jaar ben ik dus tweede geworden. Dus 50 Nogmaals gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Als je zegt het idee, helemaal niks van film, maar je gaat de marathon lopen, dus je gaat je voorbereiden. Dan heb je je goed voorbereid. Ja. En wat ik ook een beetje proef bij je documentaire is dat je eigenlijk je eigen proces daarin hebt verwerkt. Van verlies van mama, rouw, identiteit, wie ben ik eigenlijk? En dat je dus dingen bent gaan doen om daar te komen. Dus als we teruggaan op het meegaan met je oom, geloof ik dat je zei. Wat ben je dan tegengekomen met name? Nou, wat ik ben tegengekomen is dat er meer is. Kijk, ik heb je verteld, ik ben ondernemer vanaf mijn 24ste in de fitnesssector. En als je praat over materialisme, kennen dat woordje allemaal. Herken ik mezelf daar toen ik zeg maar 20, 35 jaar was. In de horloge, in de bios. Maar 10, 12 jaar geleden is het eigenlijk al afgenomen. Niet bewust, maar heel onbewust afgenomen. En dat betekent dat je veel anders in het leven staat. Dus ik ben veel meer vanuit de spirituele dingen gaan benaderen. En waarom zeg ik dat? Helemaal bij de beleving. Maar vorig jaar, dus 24 ben ik naar Suriname gegaan. Een productieteam. Dat was te veel, dat was een tweede in mijn hoofd. En fotoonderzoek. En we gaan ook over in mijn ogen. De moeder van mijn opa. We hadden over een vrouw, Bok Kadima heet. Ik heb nog nooit interesse getoond in deze programma. Die bewuste vakantie programma wel. Lang en kort, ik heb een graftonderzoek daar gevonden in Hamburg. En ik moet ook echt huilen toen ik daar was. Dus er was iets dat mij daar naartoe trok om haar te vinden. Sterker nog, ik heb haar huis opgevonden waar ze al die jaren gewoond heeft. Dus zo een paar wonen mensen in. En neem van mijn vader, ik heb op de woonkamer zo gezeten. Ik ben al een uurtje gevoeld. Heel nieuwsgierig. Dus dat is de tweede vrouw nu, waar ik over praat, waarvan ik voel dat ik geleid word om iets te doen wat groter is dan mezelf. Zo klinkt het wel, ja. En documentaire is eigenlijk de opening van dat eerste grote stap. Want niemand wordt wakker. Ik ga nu een documentaire maken. Dat werkt zo niet. Iets in mij zei dat ik het moest doen. De roeping, hè? Ja. Iets zijn in mij zei, hey, ik moet naar de graf toe om haar te vinden. Het was geen normale graf zoals we nu inmiddels kennen. Het was een tot grote, robuuste grafteen. En ik denk, waarom is dat? Nou, ik weet dus, onze tante, mijn overgrootvader was een mandor. Mandor was een soort dagelijks schip. Vanuit Java naar Suriname. Dus die hadden waarschijnlijk in die tijd beter dan de gemiddelde. Dus vanuit maart ben ik in augustus, dus vorig jaar, naar Indonesië vertrokken.
Dus letterlijk, het woordje zoektocht. Je bent lekker die route gaan afleggen. Ik ben letterlijk die zoektocht opgegaan. Hoe was het dan toen je daar was dan? Ja, of ja? Dit was overigens de tweede keer. Ik ben 25 jaar geleden voor het eerst nog. Nu zelf prijs. En bewust waarom. Ik wil naar het gebied van Samara. Volgens het stukken wordt mij overgenomen uit het gebied Samara. En ik wil daar zijn. Waarom? Ik wil de voelen, zien, roepen heen. Dat gebeurt met me. En als je daar komt, dan is het ook zo dat je voelt dat het thuis is. Daarom is het thema van verstrengen en wordt wel krachtig. En je voelt dat die wortels die zitten inderdaad in Indonesië. Ja, ik ben geboren in Suriname. Als 4 of 5-jarige jongen. Geen ik in Nederland, ben hier getogen. Maar je weet uiteindelijk dat de wortels zitten in Nederland. Zeker. En dan ben ik ook heel benieuwd, toen je dan daar was, in Suriname voelde je heel sterk het gevoel van je oma. Hoe was het dan toen je op Java was? Ik weet dat als ik nog op Suriname ga, dan zodra die deur van het vliegtuig open gaat en de Amazone binnenkomt, ik weet niet wat het is, maar het is alsof het land omlaag van zo'n welkom thuis. Hoe was dat voor jou? Ja, de Suriname heeft dat ook, ja. Ja? En Indonesië dat sterker. En dat is voor de tweede keer, dus toen veel jongen, dan ga ik dat ook wel aan. Ik kon het toen niet verklaren. Nu, omdat ik op de zoektocht ben, kon ik het verklaren. Rationeel, maar ook emotioneel. Wauw. Een soort berusting of zo? Ja, berusting, verlichting. Maar ik ben heel bewust aan het gaan om verlichting te zoeken. Ja. Omdat op een gegeven moment gaat het heel zwaar zitten. En je probeert dingen een plekje te geven. Ja. Een plekje te geven om te zien, waarom gebeurt dat mij en waarom moet ik zo mogelijk een documentaire maken? Ik heb niet de filmfonds gedaan, zelf geïnvesteerd. Vanuit een bepaalde drang om het visueel te maken. Achteraf zeiden mensen, maar waarom dan een documentaire? Mijn eerste antwoord was eigenlijk voor mezelf. Ik zag het als healing voor mezelf. Nou, inmiddels weet ik ook dat dit wat anderen helpt. Dat healing is voor de hele gemeenschap waarschijnlijk. En misschien zelfs nog verder. Cultuur. Maar dat heb je dan teruggetrekt naar de andere culturen? Hoe hebben zij gereageerd? Ik heb Nederlands vandaag gesproken. Ik herken jou als mijn vader. Omdat bepaalde dingen zei vanuit ondernemerschap, wat ook bij haar vader speelde. Maar ook die zoektocht van de Javaanse man, getogen in Nederland, op zoek naar de voorouders. Dat verhaal hoor je veel veelvuldig. Kijk, ik ben hier niet geboren, maar er zijn Javanen. Mijn leeftijd die wel geboren zijn. Dus daar speelt nog veel aan, op een andere manier. Kijk, inmiddels wonen er, ik denk tegen 40.000 Javanen hier in Nederland. Het is maar een klein gezelschap, hè, maar toch zijn er 40.000. Als je vergelijkt bijvoorbeeld met Kriolen, als je vergelijkt met Hindoestaan of Chinezen. Ja. Een grote groepen. Het is een hele kleine gemeenschap. Dus, ik moet eerlijk ook zeggen dat in heel veel gesprekken die ik gedaan heb met mensen, merk je gewoon dat mensen wel met eenzelfde soort uitdaging of vragen zitten. Alleen, ik heb een versnelling gepakt. Ik heb gewoon een TGV gepakt en gewoon doorheen gesjeest om te ervaren, te zoeken, te ervaren, te beleven, te spreken. Ik bedoel, waardoor het proces veel sneller is gegaan. Het is een soort onderdompeling wat je gaat. Ja. Mensen willen gek in omgeving. Als die daarover maar dat ben ik toch? Iedereen kan dit doen, iedereen kan. Je rokje heb je gedragen en gebracht bij waarschijnlijk. Ja. En ik moet ook zeggen, nu zoals ik met jou hier zit, kan ik ook veel beter relativeren. Maar het geeft rust. Het geeft rust dat ik op een gegeven moment mezelf kan plaatsen van waar ik vandaan kom. Ik heb 3 kinderen en ik heb ze bij me. Het zijn Indo-kinderen met een Nederlandse moeder. Dus ook naar Indo. Ja. Daarom noem ik ze Indo-kinderen toch? Japan, Nederlands. Ook de Nederlandse probleem. Dus ik weet wat er gaat gebeuren met ze. Waarom weet ik dat? Ik als man inmiddels van 2 mensen, 2 Javanen, een vrouw en een man. Dus ik zit met die issues
Ja. Laat staan hun talen. Dus Daarom komt er nog een dimensie bij. daarom ben ik nu op een hele softe manier hun aan het informeren van waar komt papa vandaan. Waar komt opa vandaan? Waar komt de oma van opa vandaan? Dus dat vanaf Suriname. Indonesië kennen ze in woorden. Ja. Een heel ander specifiek dingetje is dat op donderdag, als zondag, dat zit in de documentaire opgenomen, heb ik gewoon 6 uur een moment dat ik dan Sajen is een offer. Mijn moeder heeft het echt altijd gedaan. Als je water, een bloemetje, een kop koffie, iets. En ik heb ook gevraagd, maar waarom doe je dat? Nou, 6 jaar een dokter. Ik weet inmiddels dat we altijd een donderdag om 6 uur. Als je water, daar zie ik wel weer op je. S'ochtends of En s'avonds, dat is het moment, ik heb een beetje met als reden om de gedachtenis van onze overleden. In de APZ heb ik 6 gesteld. Waarom niet? Omdat mijn ouders daar niet over gesproken hebben. Beuze om is weet om iets te van. Maar dat is voor mij de inzicht om het mijn kinderen mee te geven. En dan zie je gewoon. Wat was zijn kind voor de dag? Nu is Maal de jongste daar. De middelste kind die is 12, want de oudste is 13. Ja. Heel jong. Als je weet over documentaires, komt het trouwens ook in voor. Ze weten ook Indonesië, ze weten ook Suriname. Dus dat weten van. Ik weet ergens, ga ik nog spelen. Ja. Dat weet ik. Het is niet wanneer het gaat komen, het is meer wanneer het komen. Dus laat staan, Indo-kinderen, laat staan Javaanse kinderen. Dat zie ik ook gebeuren. Kinderen die nu geboren worden, 6, 7, 8, gaan dezelfde issues krijgen. Want wat is dan het sentiment dat voor jouw gevoel is binnen de Javaanse gemeenschap, de Javaans-Surinaamse gemeenschap? Waar voelt men de verbinding dan het sterkste mee? Is het Suriname, is het Java of is het beide? Het is divers. Als ik de gesprekken voer, is het heel divers. De een voelt zich heel sterk verbonden met Suriname. Als ik een Surinamer spreek, dus een Javaan, dus er even een maar, zijn daar geboren, daar getogen, dan zeggen ze, ik ben Surinamer. Ja. En ik snap dat, want je bent daar geboren, je bent daar getogen, je hebt daar je werk, je hebt daar je familie, dus daar zeggen je bent Surinamer, of zeggen je bent Javaan. Sommigen zeggen ik ben Javaan, sommigen zeggen ik ben Surinamer. Als ik hier mannen of vrouwen spreek, dan zeggen ze ja, ik ben Javaan. Of ze zeggen ja, ik ben Javaan. Het is eigenlijk heel complex. Maar in de basis ben je natuurlijk, dus wel ben ik Javaans bloed. Alleen, getogen, in Nederland, mijn denken is heel westers. Mijn acties is heel westers. En Het zijn ook een drieluik, hè? Je hebt dan 3 continenten in hier. Ja, dat is een complexiteit, hè, want het heeft ook te maken met hoe gedraag je. Hoe ben je? Hoe acteer je in een gezinssituatie? Hoe acteer je? Hoe gedraag je in een situatie? Kijk, de taal, hè? Ik spreek niet Javaans zijn. Omdat, nogmaals, omdat ik thuis geen Javaans gesproken heb. Nederlands. Nou, dan hoor je wel eens sommige Javaans, weet je, dat is slecht in dat. Maar ja, dat is vanuit ieders bril kan je natuurlijk een bepaalde mening hebben over de situatie. Maar mijn ouders hebben het beste met ons voorgehad. Daarom zit ik ook hier op de plek waar ik met jou kan praten en het verhaal kan brengen. Dus dingen zijn om een reden. Mensen maken keuzes vanuit hun eigen omgeving, vanuit hun eigen situatie. Dat is gewoon zo. Maar je kan niet mensen kwalijk nemen vanuit een gezin die hun kinderen geen gas hebben geleerd. En is dat erg? Ja, het is niet erg, want als ik een probleem ermee zou hebben, dan ga je een cursus volgen, een Javaanse cursus. Want als je zegt, ik kan Italiaans praten, wat doe je? Dan ga je een cursus Italiaans doen. Of die moet Duolingo. Ja, weet je, dus dat is maar net. Kijk, ik moet het niet vergeten. Dat zeg ik vanuit mijn pet. Mijn voorouders hebben ergens in 1900 dus het olifant gemaakt. Bewust of onbewust, onder de of die honger. Dat weet ik niet. Dat zijn allerlei theorieën. Ja, de Gouden Bergen die zijn beloofd, hè? Dat is een algemeen natuurlijk. Hè? Laten we uitgaan van een beta-leven. Ja. A naar B.
Mijn ouders hebben eigenlijk ook hetzelfde gedaan. Voor een beter leven. Voor de onafhankelijkheid. Van A naar B. Dus als ik even in een helikopter stap en ik kijk die stappen vanuit Indonesië, Suriname, Nederland, hebben die mensen, mijn voorouders, mijn ouders, beslissingen genomen voor een beter leven. Anders ga je niet zomaar een land verlaten om ergens een nieuw bestaan op te bouwen. Dat zou niet. Hè? Jij zou ook niet waarschijnlijk je koffers pakken, je gaat even naar België om daar te wonen. Dat doe je niet zomaar. Dat doe je vanuit een bepaalde urgentie, toch? Ik weet even dat dat zo is. Dus om die keuzes die men gemaakt heeft, ben ik in Nederland opgetogen en doe ik wat ik doe en heb ik een leven wat ik heb. Dus ik kan het ook omdraaien, want die geschiedenis heeft mij gevormd, zoals ik nu ben en hoe ik een dagelijks leven en mijn leven leid. Dus dat ben ik daar dankbaar voor. Dus ik blijf niet hangen in de pijn van schaal. Ik probeer juist om te draaien en dat verleden om te draaien naar wijsheid en keuzes te maken waardoor je dingen doet waar je gewoon blijheid kan hebben. Daarom zijn we ook met 2 deel van mijn leven, met anders ingeleden dan mijn eerste deel van het leven. Toen was het daadwerkelijk, we gaan er nu bij aan het waarderen en waarschijnlijk ook al een beetje aan het teruggeven. Ik denk dat het uiteindelijk ook is. Giving back. Die documentaire is ook een vorm van giving back. Hè? Iets geven aan de gemeenschap. Ik heb je verteld dat ik op 9 augustus getriggerd werd. Ik ruil het 9 augustus 2025 is de datum waarbij 135 jaar geleden de eerste boot vanuit Indonesië naar Suriname is gevaren. 9 augustus wanneer? 1890. 1890. Op die eerste boot zaten, als het goed is, 100 Japanen. Maar uiteindelijk zijn er 94 aangekomen. Dus ik denk dat er 6 zijn gebleven. Houden we dat even te goede. Al die Japanen, die 94 waren genummerd. S1, S2, S3 tot S4. Dus wat heb ik gevonden in de boeken? S44 is een Sari. Ik weet eerlijk gezegd niet of het een familielijn is. Dat is even nog een onderzoek in waard. Maar alleen maar het feit dat de eerste boot, dat er een naamgenoot die boot staat, is al iets spiritueels. Hoe kan dat zo zijn? In 1990 uit mijn hoofd, dus dat is nu 35 jaar geleden, heeft dat in mijn een oom van mij, een neef van mijn vader, heeft ook een documentaire. Dat kan niet toeval zijn, maar ja. Voor mij niet, want ik hoorde Royal Lijn. Mijn overgrootmoeder, Sariman, had 7 kinderen. De jongste, over Sariman, de iemand Sariman is de vader van mijn vader, van mijn opa. Zijn zus had een kind, dat is bij Sariman, en die heeft een documentaire gemaakt. Is dat niet? Toeval. Het is wat het is. Dus 35 jaar later is er een andere Sariman, van een andere lijn, die ook iets gecreëerd heeft. En met succes. Want we zijn er een klein beetje aan voorbij gegaan, maar die nominaties en dergelijke, heb je überhaupt daar exposure voor gekregen van het Nederland of Suriname of Indonesië? Is het genoemd in de media bijvoorbeeld? Ja, zeker. Nou, niet landelijke media, maar dat was misschien te klein. Maar ik heb wel voor mezelf gezorgd dat het wel op socials te zien was. Ook in het gebied van Zeeland, waar ik ook achter ben. Je bent naar Suriname geweest, de DBL Cinema. Dat vertoont zo'n fotozaal met mensen uit de politiek, mensen uit bepaalde stichtingen. Dus ik heb wel de nodige credits gehad en complimenten gehad natuurlijk. En kijk, inmiddels weet ik ook, Pascal, dat de Javaans-Surinaamse gemeenschap is een hele rustige gemeenschap. Niet echt uitgesproken, hè? Ja. Zoals van je neef bedoeld wordt. Ja. Goed, trouwens heel erg in die. Andy. Thanks. Dankjewel. Ik moet het zeggen. Mijn beste neef, ja. Nee, maar kijk. Een van de dingen wat me stoort, eerlijk, is, dat hoor ik vaak in het afgelopen jaar. En dan wordt er gezegd, de Japanen zijn niet zichtbaar. Hoe gaan we de Japanen zichtbaar maken? En dan krijg je een beetje een soort tegendraads gevoel. En waarom zeg ik dat? Kijk, in mijn sector
zit plek in België. Ik weet veel super. Nee, heel zichtbaar. Dus ik draai het om. Want als een persoon, niet per se in de verhaal, als een persoon niet zichtbaar wil zijn, dan zal het niet zo zijn, toch? Dat werkt zo. Ja. Maar ik vind niet dat je kan zeggen van ja, je moet zichtbaarder worden, want het heeft alles te maken natuurlijk met de individu. Ja. Kijk, ik weet, omdat ik hier zit, en omdat ik weet dat het online komt, weet dat ik zichtbaar ga worden met een verhaal. En daar kan je mee eens zijn. Is ook niet relevant voor mij. Ja. Wat is wat ik vind, wat ik ervaren heb, wat ik deel. Maar zichtbaarheid is, ja, weet je, het is... Maar mij gaat blijven, want ik denk, juist als er een cultuur is die niet echt uitgesloten is, gaat men blij zijn als er één persoon is die zegt, laat mij even wat meer vertellen. Laten we de mensen wat meer meenemen in ons verhaal. Ja, kijk, ik vind gewoon, wil je als groep hè, daar niet van, maar wil je als Javaanse community zichtbaarder zijn, ja, dan moet je wel actie ondernemen. Je moet iets doen om zichtbaar te zijn. En je hoeft niet allemaal een documentaire te maken, hoeft echt niet. Maar je kan wel op een andere manier zichtbaar zijn. Weet je, en ik ben gewoon wie ik ben. En ik doe wat ik doe. He, zoals ik hier bij jou zit. Je weet waarschijnlijk dat in Amsterdam komt er een museum, Suriname Museum. Ik kom daar ook in het museum. Met deze documentaire? Nou, nee. met een videotestimonial die ze in het museum gaan plakken. Omdat ze verschillende delen hebben. Creolen, Hindustanen, Javanen, weet ik wat allemaal. Dus ik als Sariman kom als video in het museum voor de bezoeker. Dus ga ze even kijken. En waarom ik dit ook doe, is eigenlijk wel een stukje drive, een stukje passie. Niet zozeer dat het zichtbaar wil zijn, het is gewoon leuk om een verhaal naar buiten te brengen wat een ander kan inspireren. Ik documentaire heb ook dingen gedaan, beroepen, waardoor mensen geïnspireerd worden om juist misschien actie te ondernemen. Dan gaat het ondernemerschap of de relatie met je vader, of de relatie met je moeder, maar wat ik zeg eigenlijk, in die documentaire om iets te verlappen. Wij hebben thuis nooit gezegd tegen elkaar, maar pa, ik hou van je. Misschien heb je maar in je cultuur. Voor iedereen. Dus, maar ik nu met de kinderen, ik roep het eigenlijk wel 10 keer. Is dat makkelijk voor je doen? Ja, met de kinderen. Ja. Heel makkelijk. Maar zelfs dit onderwerp is een onderwerp dat bijna taboe is, maar het is wel een feit. Mijn vader heeft de documentaire ook gezien. Die daar zit te kijken al 3 keer. Het zeg maar zo nu. En die denkt ook van mij, ik ga het niet zeggen. Dat is een ding, als voorbeeld. En zo zijn er verschillende andere generaties die dat zien van, ja, ook zo. Weet je, dat is een voorbeeld, hè. En ook al weet je natuurlijk dat je ouders van je houden, maar het zegt van, nee, hij houdt van je. Toch? Wow. Hey, dank voor luisteren. Ja. Ik wil je eigenlijk als laatste vraag stellen voor deze aflevering. Wat wil je nog meegeven aan de kijkers thuis en waar kunnen ze je documentaire zien? Ja, nou goed, dat is een perfect moment, want ik heb onlangs genomineerd voor het Filmfestival in Terneuzen. Dat gaat in juni plaatsvinden, dus mocht je interesse hebben, stuur mij zeker een DM. Dat gaat via Pascal of via social. Maar dan ga ik de exacte datum, want ik ben nu even flippig, ik heb de datum ook, dat is in juni. In Terneuzen, Filmfestival, Tegenstroom. Het is een filmfestival met verschillende films. En Terneuzen is een heel mooi gebied. Stela is een heel mooi gebied. Maak er een mooi dagje van. Maar kom zeker kijken, want dan wordt die vertoond. Oké. Dus de datum in juni. Ja. Oké. En hoe kan men jou volgen? Ja, ik ben zeker te vinden. Op Instagram? Facebook, Instagram. Ik ben waarschijnlijk de enige Sariman die het zal vinden. Maar Henk Sariman. Facebook, Instagram. Oké. Dan spreken we elkaar sowieso contacten. Ja, leuk. Dankjewel. Ik ben heel blij dat jullie vandaag weer bij Tori Taki waren. En ik vond het mooi om met een primeur te komen. Want naar mijn weten is er nog niet heel veel al gedeeld over de Javaans-Surinaamse gemeenschap, de Javaans-Surinaamse cultuur. Dus ik ben blij dat we vandaag daar een bijdrage aan het kunnen leveren. Ga alsjeblieft naar Terneuzen. We moeten de community versterken. Ga deze man joinen in zijn reis. Want ik denk dat het uiteindelijk veel multicultureler is dan dat je misschien aanvankelijk zou denken. Bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer bij Tori Taki. Dankjewel. Allez.
Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land. Maar we doen wat we onheilig staan. Toen pijnig man. Maar de man niet veilig staan. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Die vriend die route door Robaka. 11 mei moederdag die alla mama in Amsterdam. De Beko Theater, Nes 75. Met het prachtig stuk Kuku Magda Nanga Kondere Aisa. Magda, no be arkribos como sabe kisi. Fu encontre Aisa. Uko lukuleri dansi prisiri. No afronto yu kulturu. Nanga di vriend route familie. Die vriend die route familie. Bas Berg en vriend Nanga Warimbo Crioro in loop 3 uur Bakadina. Surinaamse keuken aanwezig. You sabi fa atori dis Egomorovara. Buy je kaarten online voor maar €23 of eventixshop/SFAYBWZN. Telefoon 020 3300 670 en aan de kassa-tickets verkrijgbaar Kuku Magda Nanga Kondre Aisa. Buy je kaarten no! Mama hoor bakajuno. Kinte Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 414 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03/06 870 983 12. Attenzo! Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. www.kulturu.com for the generation them.